Ga maar boten. Zullen we eens even kijken wat voor boot je in zit? De brandweerboot. Dat is een leuke boot, hè? Ja. Zo, hé. Ga maar even boten, jij. Ga maar heel snel boten zo. Dat kan je wel goed, hè? Waar is de toeter? Waar is de toeter? Hebben we niet, denk ik. Hier is meestal de toeter, hè? Ja, Zo. Toet, ja. toet. Ik weet het niet. Geen toeter. Geen toeter. Doet hij niet toeter? Toet, toet. Dan moet jij toeteren. Dan moet jij toeteren voor hem. Toet, toet. Hallo. Ga niet. Headbanger. Mooi, hè? Niet stiekem starten, hè? Ja, dat is om te schakelen. Dat doe je in de auto ook altijd schakelen. Ik had er